Een week lang wordt er al opgebouwd en vanavond is het zover. Voor de 30ste keer het bevrijdingsconcert hier vanaf de Amstel. Natuurlijk is in de afgelopen jaren veel veranderd. Het podium stond eerst voor de sluis en daarna stond het voor de brug en nu is het op de brug. Maar het is toch wel een fantastische traditie dat je eigenlijk nu, dit jaar, voor de 30ste keer dit concert hier mag organiseren. En terwijl de generale repetitie nog moet beginnen, zit men aan de overkant al klaar. Wij zitten klaar, maar helaas mogen we hier niet blijven vanavond. Oh, dat is jammer, want ja. U heeft het beste plekje. Ja, wij hebben een heel, heel mooi plekje. Dus als jij dat even regelt voor ons, dan blijven we hier heel graag zitten. Er wordt wel aan mij gevraagd, joh, het is toch ieder jaar hetzelfde? Nee, we proberen ieder jaar net weer eventjes het programma mooier, beter, leuker, spectaculairder te maken. Dit jaar is de uitdaging bijvoorbeeld dat we met een enorme grote cast hier staan. Dus we hebben 100 man van de Maastrichter Staar, een koor wat hier erbij komt. Jullie zijn van het koor? Ja. Daarnaast gaan we solo-artiesten zien optreden, onder wie Karsu, Guus Meeuwis en Emma Kok. Zegt die naam u iets? Ja, Emma Kok. Is er niet dat kleine meisje die zong bij André Rieu? Juist. Dat was haar. En hoe gaat dat zonder André Rieu? Durf je dat aan vanavond? Nee, ja, tuurlijk. Ik bedoel, ik doe heel vaak ook gewoon optreden zonder André. Dus nee, ik vind het zo'n grote eer dat ik echt niet kan wachten. En dat was natuurlijk in Maastricht. Hoe vind je het om dan in Amsterdam te staan vanavond? Nou ja, ik kom zo vaak nu in Amsterdam dat het bijna een beetje tweede thuis wordt. Dus ik vind het heerlijk om hier te staan. En natuurlijk is het ook even leuk om aan te wijzen waar dan koning en koningin komen te zitten. Ja, dat is hier op deze stoeltjes. Die klappen we altijd even uit, zodat het heel duidelijk is waar zij zitten. Zij zitten in ieder geval droog vanavond. Absoluut. Laten we hopen sowieso dat het droog blijft. Nu mooi weer. En laten we hopen dat het gewoon een hele mooie dag wordt.